Nieuwe hoop voor een tolvrije Westerschelde-tunnel en kerkuilen worden niet meer platgereden. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Minister Cora van Nieuwenhuizen wil dat alle betrokkenen bij de wateroverlast in Sluiskil met elkaar om tafel gaan zitten. Dat zei ze na een gesprek met de inwoners. Die zitten voor wateroverlast al jaren met ondergelopen kelders en beschimmelde muren. Ze pikken het niet meer. Schimmel aan de muren en afbrokkelend pleisterwerk. Sluiskil kampt al jaren met overlast van water dat zou doorcijpelen vanuit het kanaal van Gent naar Terneuzen. Een groep inwoners heeft vorig jaar de stichting Wateroverlast Sluiskil opgericht. Ze stellen Rijkswaterstaat en de gemeente Terneuzen aansprakelijk. Bijvoorbeeld in de zomermaanden dan zit het vocht hier tot 60 centimeter vanaf de grond. Zie je gewoon een hele vochtige plek op de wand. En we hebben toen ook aangebracht dat het meeste vocht van het kanaal afkomt. Maar ze doen er gewoon niks aan. En we hebben dat diverse malen aangekaart bij de gemeente, maar er komt niks los. Ik ben heel boos. Ja. Ik snap ook heel goed dat ze een soort van ten einde raad zijn en hier aandacht voor vragen. En ik denk dat het ook goed is dat we met alle betrokken partijen hier eens goed naar kijken. Want dit is natuurlijk niet iets wat eindeloos kan blijven voortduren, dit probleem. Want dat is natuurlijk de vraag. Wat kunt u als minister voor ze doen? Nou, dat heb ik ook eerlijk gezegd, dat weet ik op dit moment niet. Maar ik denk dat het goed is om met alle partijen alles eens op een rijtje te zetten. En gezamenlijk te kijken, niet naar elkaar te wijzen, zwarte pieten, wie heeft wat verkeerd gedaan. Maar te kijken, hoe gaan we het nou met elkaar oplossen. Op dit moment ben ik al blij dat er überhaupt eens iemand naar luistert. En dat ze de moeite nemen om af te komen naar Sluiskil, om inderdaad eens te praten met de mensen. Zonder beperkingen en met toeschouwers. In oktober is er weer een kustmarathon, zoals vanouds. De veiligheidsregio heeft dat in overleg met de gemeente Veren en Schouwen-Duiveland laten weten aan de organisatie van het grootste Zeeuwse sportevenement. Ja, het is heel goed nieuws natuurlijk. Wij zagen al dat er landelijk ook enorme verbeteringen zijn. Maar na overleg van de week met de burgemeesters en de veiligheidsregio is toch het bericht gekomen dat we de volledige kustmarathon met alle onderdelen in oktober kunnen organiseren zonder enige restricties. Dat is voor ons heel positief nieuws, maar voornamelijk toch voor de deelnemers die willen gaan trainen. Die willen ook weer uitzicht hebben op een mooi evenement. De laatste editie in 2019 werd gewonnen door Samantha Luitwieler en Tim Pleijten. En die laatste heeft al aangegeven zijn titel te zullen verdedigen in oktober. En wat is hij hier blij mee? 2:33:14, ook nog een persoonlijk record. Uitstekend gedaan. Tim is heel diep gegaan en dat mag ook. Om criminaliteit in zeehavens beter te kunnen aanpakken is grensoverschrijdende samenwerking nodig. De Tweede Kamer heeft ingestemd met een motie daarover. Daarnaast hebben de Zeeuwse havens meer geld nodig voor het bestrijden van criminaliteit. Bleek onlangs weer uit onderzoek. Want criminelen zijn dol op kleine zeehavens, zoals die van Terneuzen en Vlissingen. De Zeeuwse zeehavens draaien goed, maar al jaren is er een probleem met smokkelaars. In een nieuw onderzoek van Tilburg University en de nationale politie wordt dat beeld maar weer eens bevestigd. En dat verbaast niemand die bij de havens betrokken is. Kijk, we hebben een haven die een goede infrastructuur heeft en dat is economisch heel erg interessant, want er zijn veel bedrijven die daar ook profijt van hebben. Maar je ziet dat die goede infrastructuur soms ook misbruikt wordt door criminelen, of in ieder geval aantrekkelijk is voor criminelen. We hebben natuurlijk naar aanleiding van ons vorige onderzoek gezegd, wij willen ook op een aantal fronten meer gaan doen. We willen een weerbare haven worden, dus we gaan samen met de bedrijven aan de slag om ook personeel te trainen. We willen ook fysieke barrières en vooral ook meer informatie met elkaar delen. Dat zijn ook projecten waarmee we aan de slag zijn. Dus dat is denk ik ook goed. Dat heeft ook zeker een effect. Maar ik denk dat als je hier, net als in de andere havens, Rotterdam en Antwerpen, zeg maar, meer capaciteit, meer opsporingscapaciteit, meer ogen op de vloer, zeg maar, meer controles. Wil je dat hebben, dan heb je gewoon meer geld nodig en meer mensen daarvoor nodig. Kom met een zak met geld en wat extra mensen en dan gaan wij hier iets goeds neerzetten. Het is wel iets ingewikkelder dan dat, maar dat is zeker een element, ja. Er is dus een brede aanpak nodig om de drugssmokkel aan te pakken. Dinsdag heeft de Tweede Kamer daarom een motie aangenomen om de drugssmokkel in samenwerking met België en Duitsland te bestrijden, zegt verslaggever Mark van Dam. Volgens Mirjam Bikker van de ChristenUnie, een van de initiatiefnemers van deze motie, is Zeeland de afgelopen jaren heel wat beloofd, maar wordt het nu eens tijd voor daden. Zij denkt dat door die internationale samenwerking, door het uitwisselen van informatie en methodieken, de criminaliteit kan worden teruggedrongen in de havens.
Ze was afgelopen vrijdag nog in de Zeeuwse havens. Heeft er ook met heel veel mensen gesproken over deze problematiek. Nou, die informatie neemt zij weer mee terug naar Den Haag. En wie weet zijpelt dat uiteindelijk wel door naar de onderhandelingstafel voor het nieuwe kabinet. Het percentage mensen dat zich laat vaccineren tegen corona ligt op Tolen en in Rijmerswaal laag. Fors onder het landelijk gemiddelde, maar niet te laag, zegt de GGD. En dus maakt de Gezondheidsdienst zich vooralsnog geen zorgen. Als voorbeeld geeft de GGD de vaccinatiecijfers van Zeeuwen tussen de 70 en 79 jaar. Dat zou een goed beeld geven. Gemiddeld laat 89% van die leeftijdsgroep zich vaccineren in onze provincie. In Rijmerswaal is dat 77% en op Tolen 79%. Een stuk lager dus dan gemiddeld, maar nog boven de 75% waarnaar gestreefd wordt. En dat zou voldoende moeten zijn om het aantal besmettingen niet opnieuw op te laten lopen. Het aantal vossen in Zeeland groeit de laatste jaren ontzettend hard. In 10 jaar tijd is het aantal verdrievoudigd tot bijna 400 vossen. En het einde is nog lang niet in zicht, zeggen de jagers van de Faunabeheereenheid Zeeland. Als we andere dieren, zoals de kust- en weidevogels willen beschermen, zeggen ze, moeten we ingrijpen. Zeeland is een opkomende populatie. Die heeft zich daar, met uitzondering van Zeeuws-Vlaanderen, heeft die vos zich daar nog niet volledig gesetteld. Er zijn nog gebieden echt vosluw. En dat zijn vaak de gebieden waar kwetsbare soorten voorkomen, kwetsbare vogelsoorten. Als wij niks aan die vos zouden doen en die zou zich enorm gaan uitbreiden, omdat niks anders hem in de weg zou staan, dan is er natuurlijk een hele reële kans dat hij wel een van de predatoren is die er uiteindelijk voor zorgt dat bepaalde soorten gaan verdwijnen. Faunabescherming Nederland staat lijnrecht tegenover de beheereenheid en vindt juist dat de oorzaak gezocht moet worden bij de landbouw en niet bij de vos. Zelfs als je tot de conclusie komt dat er veel te veel vossen zijn en veel te weinig weidevogels. En zelfs als je ziet dat er jonge guttootjes gepakt worden door een bruine kiekendief of door een vos, dan nog moet je niet denken dat je dat probleem kan oplossen door die vossen te gaan bejagen. Zolang je de landbouw niet verandert, ben je die kwijt. De Faunabeheereenheid snapt dat de vos in het Zeeuwse landschap hoort. Maar omdat de prioriteit bij het behouden van kustbroeders en weidevogels ligt, heeft dat consequenties voor de vos. Hij heeft wel degelijk een hele belangrijke rol in het ecosysteem. En dat onderkennen wij ook niet. Alleen, je wilt een balans creëren. En dat is heel belangrijk. Dat heeft ook met keuzes te maken. Als wij kiezen voor het behoud van weidevogels en kustbroeders en wij er aan de ene kant heel veel geld in stoppen en heel veel arbeidsuren door terreininrichting, door subsidies, door noem het maar op. En aan de andere kant niks doen aan de bedreigingen voor deze dieren, ja, dan gaan we niet bereiken wat we wensen. Het gevolg is dus dat er intensiever op vossen gejaagd moet worden om de balans terug te krijgen. Maar dat kan en mag volgens de natuurbeschermers helemaal niet. Ten eerste is dat eigenlijk volgens de wet verboden. Je moet een reden hebben om dieren te gaan doden. Er moet sprake zijn van ernstige schade. Die moet je om te beginnen op een alternatieve manier proberen op te lossen. En als je weet dat dat niet lukt, dan kan je overwegen om een diersoort die ernstige schade veroorzaakt te gaan bestrijden. Maar dan moet het ook nog wel helpen. En dat doet het niet, dat weten we al jarenlang. De laatste jaren wordt er ook steeds meer gebruik gemaakt van afrasteringen rondom natuurgebieden. Naast dat het ontzettend veel geld kost, is het ook geen duurzame oplossing voor het probleem. Op grote schaal is dit een zeer onwerkbare maatregel, omdat een groot raster altijd heel gevoelig is voor openingen. Dus dat er valt een keer een boom overheen of er komt een keer een gat onderdoor. En het houdt al die andere diersoorten helemaal niet tegen. Vliegende kraaien, meeuwen, ooievaars, blauwe reigers. Dat houdt hij allemaal niet tegen. Die kleine marterachtige hermelijn en bunzing en wezel en ratten, die glippen er allemaal gewoon onderdoor. Dus het kan niet 100% werken, dat bestaat niet. Geen afrasteringen of schrikdraad dus om de vos tegen te houden. Daar is iedereen het over eens. Wie nu aan zet lijkt, is de provincie. Die moet bepalen welke dieren het beschermen waard zijn. De vossen of de kust- en weidevogels. Een strak blauwe lucht en zinderende temperaturen. Het recept voor drukte op de Zeeuwse stranden. Zo ook bij de Banjaard in Kamperland, waar zonaanbidders heel erg druk waren. Liggen, eten, drinken, liggen, eten, drinken. Dat is het eigenlijk. Blije mensen zien, daar word ik blij van.
En zeezwemmen. Gewoon alles waarvan je het gevoel hebt dat je het mis hebt gelopen, even inhalen. Het is hier geweldig. Het is hier zo mooi. Ik ben 1 keer in het water geweest. Eigenlijk gewoon zeker. Ik vond het gewoon super lekker. Waar beter te zijn dan aan de rand van Nederland met zo'n weer? Ja, ik heb ook een heel vervelend leven. Kunt u wel zien, hè, denk ik. Na jaren van lobby, petities en onderzoeken mochten Zeeuwse bestuurders en burgers aan de Tweede Kamer uitleggen waarom de Westerschelde-tunnel tolvrij moet worden. Het is een nieuwe stap in de strijd tegen de tolheffing. En met name in Zeeuws-Vlaanderen voelt het onrechtvaardig aan. Ook zij betalen de opcenten, zoals iedere Nederlander. Daarvan betalen wij toch beheer en onderhoud van onze bruggen, onze sluizen, onze wegen. En waarom in Zeeland betalen wij grotendeels zelf het beheer, het onderhoud van zo'n tunnel. Als je een zieke familielid wil bezoeken in een psychiatrisch ziekenhuis, als je een opleiding wil volgen, naar je werk wil, mantelzorg aan je ouders aan de overkant wil verlenen, altijd moet je betalen op de heen- en de terugreis. Wij hebben de afgelopen 4 jaar bijna 500.000 euro aan tol betaald. Dat is niet niks voor een midden- en klein bedrijf. Dit heeft zeker effect. Het Kamerleden die nog niet overtuigd zijn dat er een oplossing moet komen voor de toltunnel, die hebben vandaag wel te horen gekregen dat er echt een oplossing gevonden moet worden. En de CDA wil zich gewoon inspannen om een haalbare oplossing voor het tolvrij maken van de Westerschelde-tunnel. Volgens mij is het iets wat we moeten meenemen naar de formatie. Want het is nu bekend wat de voor en tegen zijn. En volgens mij moeten we het meenemen naar de formatietafel en daar moet het besproken worden. Ja, en die formatietafel die gaat nog wel even duren. Over 2 weken dan komt de Kamercommissie bijeen. Gaan ze ook deze hoorzitting bespreken. En interessant wordt dan om te zien of er verschuivingen gaan plaatsvinden. Als het gaat om de opvattingen over dit tolvrijmaken van die Westerschelde-tunnel. Vergeet niet, in aanloop naar de verkiezingen en ook tijdens de verkiezingen werd er natuurlijk regelmatig geflirt met dat woordje tolvrij. Door ChristenUnie, PvdA, SP. D66 schoven toen nog voor zich uit, wilde eerst het onderzoek afwachten. Ja, dus 16 juni, dan hopen we te zien hoe de vlag er hierbij hangt voor wat betreft het tolvrijmaken van de Westerschelde-tunnel. Nu de laatste gemeenten akkoord zijn, staat niets een overname van jeugdbeschermingsorganisatie Intervens nog in de weg. Het Haagse en veel grotere JB West neemt alle jeugdzorgdossiers over en daarmee is de voortgang van jeugdbescherming in Zeeland gegarandeerd. Maar de weg ernaartoe was allesbehalve makkelijk. Het geeft een dubbel gevoel. Aan de ene kant is het natuurlijk heel erg goed dat er duidelijkheid is. Dat is ten behoeve van de kinderen en gezinnen, maar ook behoud van medewerkers. Want Stichting Intervens blijft bestaan, weliswaar onder een andere naam. Het andere gevoel is wel dat afgelopen jaar een schadelijk jaar is geweest. En dat geeft een veel minder blij gevoel. Dubbele gevoelens dus bij Intervens en ook bij de gemeentes. Er is nu weliswaar een oplossing, maar oorspronkelijk hadden de gemeentes andere plannen met Intervens. Eind vorig jaar vonden de Zeeuwse gemeenten dat Intervens te duur was en inefficiënt werkte. En daarom moest Intervens worden opgeheven en de kinderen en werknemers zouden worden verdeeld over 3 organisaties. Voor dit plan was 3 miljoen euro gereserveerd. Maar verschillende inspecties en minister Sander Dekker voor Rechtsbescherming vonden dat een heel slecht plan, omdat de continuïteit van de zorg voor deze kwetsbare groep kinderen gevaar liep. De landelijke politiek tikte de Zeeuwse gemeente dan ook hard op de vingers. De laatste weken is nu goed gekeken naar een overname door JB West, een grote jeugdhulpinstelling uit Den Haag en omstreken. Ook de gemeenteraden zijn niet helemaal tevreden hoe het is gegaan. Zij mochten namelijk tekenen bij het kruisje, is het gevoel. Ze vatten de problemen van het afgelopen jaar dan ook op als een krachtig signaal naar Den Haag om het kabinet ervan te overtuigen met meer geld over de brug te komen voor de jeugdzorg. Er is wel eenmalig 1,3 miljard euro toegezegd, maar dat is niet het structurele geld wat de gemeentes willen. De hoop is dan nu ook gevestigd op de resultaten in de formatie van het nieuwe kabinet. In de berm van de N59 op de Grevelingendam wemelt het van de muizen. Kerkuilen zijn er dol op, maar moeten een muizenjacht vaak wel met de dood bekopen, omdat ze worden meegezogen door het langsrijdende verkeer. Om zowel kerkuilen als de automobilisten te beschermen zijn er nu speciale rollers geplaatst op de hectometerpaaltjes. En die rollers werken zo. De rol gaat bewegen, dus het lukt hem niet om echt vast te pakken. En dan gaat hij dan evenwicht verliezen en dan gaat hij weer vliegen.
Dus hij blijft misschien daar 1 of 2 seconden en dan vliegt ze weer weg. De methode is afgekeken van testen in Friesland en Noord-Holland, maar het leidde tot goede resultaten. Dus vanaf nu een stuk minder platgereden uilen op de weg. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland de Week voor nu. Nog een fijne avond en tot morgen.